Sono nostra for di corte, nel momento nang aqui pa sobra e caso maneira para mira abogado na cabo di sali ting in tawar papiando com diferente testigo nel caso di avestruz. Nós tem senhor Jan de Ruiter, tá testigo na cabo pedir para apresentar senhor Jan de Ruiter contra nós como vai o mas ainda trempang botar na corte hora segundo me baquer de den que passa. Bom dia, Speed. Bom dia. Ik ben inderdaad opgeroepen om te verschijnen voor het gerecht vanmorgen om 8 uur. En ik moet zeggen, het is een hele prettige zitting geweest. Er is 1 advocaat geweest. En ik had volgens een publicatie in de Diario van enkele maanden geleden... zouden er een groot aantal advocaten komen om mij te ondervragen over mijn aanklachten. Dat was nogal een sensationeel bericht in de Diario. Ik moet zeggen, het is heel erg meegevallen. Het is een hele prettige zitting geweest. De mensen van het gerecht waren enorm vriendelijk. De ene advocaat die er was, enorm vriendelijk. Het is gewoon een prettige ochtend geweest. Kiko nang kiara sa dibo, senhor Jan de Ruiter? Minopor bisa hopikos. De vragen waren heel makkelijk of ik mij bij mijn aanklacht hield. Er zijn mij 2 of 3 dingen gevraagd die eigenlijk al duidelijk waren in mijn aanklacht. En voor de rest is het duidelijk dat de procedure vrij kort was. Want ik heb mij niet mogen voorbereiden. Dat heb ik dan vandaag geleerd. Het was mij wel verteld, maar ik wist dat voorheen niet. Maar je mag als getuige hem niet voorbereiden. Dus je mag niet alle oude stukken gaan inlezen. Je moet hier komen en dan moet je naar je geheugen. Moet je vragen beantwoorden. Dus ik heb me ook niet voorbereid. En bij de meeste gevallen heb ik gewoon moeten zeggen... ik weet het niet meer, maar ik verwijs naar mijn aangifte. En dat was eigenlijk de kern van de zaak. Ik had dus vuurwerk verwacht. Ik had verwacht dat ik 10 advocaten tegen zou komen... die het niet eens zouden zijn met mijn aangiftes. En die een heleboel klachten hadden over mij. Nou, dat is een waanidee. Ja. Senhor de Ruiter, quem a mandado hasi denuncia? Of que tempo para denuncia quem a mandado? Miasi mi kego riba mi mes. Ik heb zelf de aanklacht ingediend. Ik heb dezelfde aanklachten uitgeschreven. Ik ben door niemand gestuurd om dat te doen. Oké, e quem donava toda informação para hasi? Mi denuncia di parte di nos Fundación Nostaruba, Stichting Nostaruba, die heeft de aanklacht gedaan. We hebben een bestuur bij Nostaruba. Wij hebben zelf het initiatief genomen om klachten in te dienen. We zijn door helemaal niemand gestuurd. Denk caso que MEP não tinha rol ding in terra. No mandami. Eta Fundación Nostaruba quasi denuncia. Ik heb het zelf gedaan met Nostaruba. We hebben een stichting die zich inzet voor goed bestuur op Aruba. Wij vechten tegen corruptie en fraude van de overheid. En of het nou groen of geel is, dat maakt ons helemaal niets uit. We worden door niemand gestuurd. We hebben zelf het initiatief genomen. Ja, ando aceita o único denúncia que o Bahasi, of die mais denúncia que o Bahasi acaba e contra quem? Nou, mi hasi, ku hopi exito, mi kego riba Paul Cruz, Otmar Rodibert, i Nosagana. Alle zaken die we zijn aangegaan, die hebben we gewonnen. Dus Nostaruba heeft een goede naam wat dat betreft. Wij vechten tegen het onrecht. Wij vechten tegen het verarmen, het verpauperen van de Arubaanse bevolking. Terwijl de heren bestuurders miljoenen verdienen. Dat kan niet langer. Dat is uit de tijd. Dat mag niet. Je ziet overal, Speed, over de hele wereld, dan zie je dat mensen en groepen vechten tegen overheidscorruptie. En wij blijven dat doen. Wij vechten tegen overheidscorruptie, ongeacht wie. Er is veel corruptie in Aruba? Oh, dat hobby. Hobby? Niet pensa così, niet seguro così. E você também está volg, você também mais denúncia? Nee, ik ben zelf op dit ogenblik niet actief meer. Dit gaat dus over een oude zaak die ik heb ingediend in 2017. Maar ik entemeer geen nieuwe zaken meer. Ik ben ermee gestopt.
Ja. Nou, lo llamabo back si me stai di bokinang? Sì, non porra chiamarmi back, segur. Anytime. Als zij nog vragen hebben later. Ik dacht dat ik de eerste getuige was. Ik heb nu vanmorgen begrepen dat ik in het midden zit. Deze zaak loopt al lang hier bij de rechtercommissaris. Ik ben lang niet nummer 1 wat ik had verwacht. Ik ben geloof ik nummer 20 of 30.